Aan tafel zit hier Christa van der Veer van de Spitkate. Goedemorgen. Goedemorgen. We kunnen over Fries praten. Ja hoor. Mooi. Eerst maar even, Christa, wat bist je bij de Spitkate? Ik ben museumcoördinator bij de Spitkate. En dat houdt eigenlijk in dat ik verantwoordelijk ben voor de hele dagelijkse uitvoering. En we zijn bezig met beleid ontwikkelen, de continuïteit van de Spitkate, beziekje, waterborgen. En daar hoor ik me zo al mee bezig. Nou, je timmer die flink aan de diek. We krijgen een soort persberichten altijd van de Spitkate. De communicatie draait op en top. Ik kan me haast net voorstellen dat mensen net weten hoe en wat van de Spitkate. Maar even een heel kwart in pitch. Wat is het voor plak? Ja, Spitkate is een Ieperlof-museum. En dat Ieperlof-museum liet eigenlijk zien hoe men tussen 1850 en 1950 wennen en werkte. En onder erbarmelijke omstandigheden. Het was gewoon een hele jaarmoedige tijd. Dat kan we zeker zeggen, dat jaarmoedig weer. Dus in de meeste kinderen binnen en buiten. Je doet een soort activiteiten. Je hebt aardig... ik wil moderne middelen combineren met het oude. Klopt. Dus voor benen en dat bezieken we steeds meer uit te bouwen. Hè. We bezieken ik maar de tijd mee te gaan. Uw museum is eigenlijk opgebouwd in een tijdlijn. Hè. Als je binnenkomt, dan kun je in een tijdlijn zien hoe men wennen en leefde. En dus je komt van een holwoning gaan naar een Spitkate en dan ga je naar een metselenhoeske. En uiteindelijk kom je dan bij het eerste wenningcoöperatie wenningje. Dat is echt een geregistreerd monument. En we bezieken toch ook maar de tijd mee te gaan. Hè. Dus ik naar je doelgroep monus te binnen, toch ik bij de jeugd bewust te maken van hoe ging dat nou eigenlijk vroeger? En in deze tijd, de maakbaarheid van eigenlijk alles. Hè. Er wordt wat vregen en er wordt iets gekocht. En dat wie natuurlijk vroeger net zo. Nee. En als ik dan zeg naar de bezoekers die komen en die zich helemaal onderdompelen in uw park, zeg maar. Dat ze dan echt zeggen van, oh jeetje, ik gang dat vroeger echt zo. Hè? En helen je dan uit de pingo wetter met de hand en dronk je dat dan zo op. Hè? Die bewustwording, ik denk dat die gewoon heel belangrijk is. Die jermoed, dat is ik... Ja. Maar dus is hier eigenlijk zeker even mijn feestelijke gelegenheid. Je hebt hier de derde prijs bij de Nationale Vrijwilligersprijzen. Zo zit het hier 2024. Hoeveel vrijwilligers binnen er eigenlijk bij de Spitkate? Wij hebben 120 vrijwilligers. Daarvan ben een dikke 50 ben echt kernvrijwilliger. Hè? Dus die ben echt wel heel erg begeisterd met de Spitkate. En die 120 vrijwilligers, die maakt zich gewoon dat uw museum draaiend bloot. Hè? Dus dat vind ik zelf gewoon heel bijzonder. Dat zo'n museum zo groot groeit is, maar zo volle mensen. En hoe heem die prijs won? Nou, we moesten een vlagje insturen, een vlagje van 1 minuut. En ik ging een mailtje kregen dat we daarom meedoen kon. En het thema wie verbinding. En toen dacht ik van dat thema dat moeten we wat mee. Want als er ergens verbinding is, dan is dat hier bij de Spitkate. Hè? Dat wie vroeger zo in die jaarmoedige tijd. Ja. Maar het is nou nog zo. Hè? Die 120 vrijwilligers. Een luisterend eer. Even een praatje met elkaar. Maar vooral ik de schouders eronder. En ding dwan en zwijgen dat de dingen klaar heen komen. Dat is gewoon verbinding. En dat heeft in die vlog. Hè? Dat is eigenlijk beeld en praten. Hè? Voor de... Ja, dat klopt. Ik ga Willem Wening, hè, dat is een van uw vrijwilligers die het echt al bijna 34 jaar verbonden is. Hè. Dus eigenlijk zolang dat de Spitkate draait. Die heb ik vregen van, goh, Sonja, misschien ik mij van willen, hè, om dat filmpje op te nemen. Dus dat is eigenlijk ik nog op het laatste moment, op de dag van de inzending, hebben we hem nog ingestuurd. En toen ineens kregen we het bericht, je bent nomineerd. En zit er wat aan vast? Met ergens heen of een dikke Yieldprijs? Of... Ja, er was een prijsuitreiking in Arnhem. Dus daar ben Willem en ik together heen geweest 2 weken lang. En daar hebben we feestje vierd. En daar heb ik verhalen gehad van organisaties, hoe zij het doen, hoe zij met hun vrijwilligers omgaan. En wat ik wel een eye-opener wie is dat er zo'n miljoen vrijwilligers in heel Nederland binnen. Ja. En dan just ik hoe belangrijk dat werk is. En dat vond ik heel mooi, hè, dat het die media ik heel goed naar voren kwam. En daar hebben we dus die aan gekregen dat we een tweede prijs hier, zo'n €150. Mooi.
Nou, dat is hartstikke mooi. Altijd meegenomen. Ja, precies. Hè? Dus, in Hest, dus je bent een heel soort vrijwilligers. We hebben vaak mensen aan tafel die ik zeggen van ja, we kunnen altijd vrijwilligers bijbroeken, maar verbinding doen het om. Wat is nou dien, het is net dien, maar wat is nou Jim geheim van zo'n hechte club, maar best wel een soort mensen die zich verbonden voelen aan de Spitkate? Ja, ik denk dat het geheim eigenlijk is dat we een plakje hebben, heel laagdrempelig, meest gewoon die zelf wezen. Kerst een verhaal kwijt, er wordt luisteren. En er werd vooral laken, maar ik heel het werk met elkaar. En als dan just was dan elke keer toch weer kleer krijgt, maar zo'n hechte club meesken. Ja, dat is. Ik denk dat meesken dat fijn vinden om zich daarbij aan te sluiten. Ja, dat komt van die en komt oren. Binnen ik denk dat zij nou de meisje met al wel zwaarder genoeg voor de toekomst. Ja, dat is hetzelfde aantal vrijwilligers. Wij zeggen ik wel heel duidelijk dat ik een aantal kernvrijwilligers heb. Die worden ik ouder. Die matten of die willen soms wat rustiger rondwaan. En wij zeggen ik dat heel lastig opvang wordt. En dus wij zullen toch in de toekomst wel heel graag, en dat doen we eigenlijk nou ook al, maar inzetten willen op het helien van of het krijgen van meer vrijwilligers. Want er is altijd wel wat aan doen. En we hebben best wel wat ambities, hè? Dus ik heb wel goed hulp bij broeken. Het is nog een dat zei van nou dat hek ik opstutsen daar bij die verkiezingen en daar praat natuurlijk ik morgen meesken. Dat zei van nou misschien voor het jonger einde juist ik wel vaak nou meer klussen in plaats van elke week ergens wezen moeten. Speaker op een kop, ik denk dat dat zij is. Hè? Dus om de jongere mensen er echt goed bij te beloeken. Volgens mij moest dan volle meer werken met een project met een kop en een stut. Ja, dus bijvoorbeeld, we organiseren een evenement. En dat evenement, dat vindt in oktober plak. Daar maakt ze even heel erg hut voor. En daarna stopt het weer en dan kunnen we ons weer richten op werk en gezin. Ja, en is dat toevallig, heb jij een verborgen schat of is dat gewoon een leuk evenement tussendoor? Nee, we hebben onze ambachttij en streekmaak. Die is op zaterdag 4 oktober, na je week zaterdag. Ja. En daar hebben we voor het eerst tussen Spit en Schat hebben we daar aan toegevoegd. Dus de kunst en kitsch? Eigenlijk wel. Het is de erfgoedvariant van tussen kunst en kitsch. Ja. Nou, kist me er nog kwaad even iets over vertellen? Nou, het is eigenlijk de oproep. Ik kom meestal van suggers op zolder. Snuisterijen, dingen waarvan je hem denken van hey, wie wil graag het verhaal erachter weten. We denken dat het oud is. Zodat ik een bepaalde waarde heb. Dan kun je dan 4 oktober bij ons komen. Er zit een antiquair. Die had ik echt dus. Doel zeg maar. En die beziek dan ik echt het verhaal erachter te zieken en het item op waarde te zetten. Nou, zaterdag 4 oktober. Ambachten, Streekmarkt, Fruitdag. Zit ik nog bij. Dus tussen Spit en Schat. Gier even zolder op of sjus even bij Paak en Beb in de kast. En dan hopen we dat er iets boven wetten komt. Wat dus verrast. Ja. Nogmaals gefeliciteerd met de prijs. En ik zou zeggen, zet hem op. Christa van der Veer van de Spitkate. Dankjewel.